Goedemorgen. Goedemorgen. Heer Benner. Even de Boer. Welkom in een nieuwe woning. En hier de sleutels. Ik heb het huurcontract voor je. Dan lopen we straks zometeen even doorheen. Er zijn een aantal zaken wat van belang is wat je moet weten. Dat doen we zo meteen even. We hebben nog een klein aardigheidje. Dat is een optische rookmelder. Het is, wij doen onderhoud niet aan dingen. Dus als de batterij leeg is, die hem zelf te vervangen. Dat hoor je wel aan mijn piep. Nou, zoals ik al zei, het is even nieuw voor ons, voor iedereen. De ontwikkeling is nog zo, we doen de overdracht in de woning. Voor de oude tijd is het beter. We gaan samen even door de woning te kijken van, hey, vind je het acceptabel? Zijn er bepaalde punten, zet het vast op papier. En dan is het voor alle partijen is het dekkend, dat ga je vertekenen. En zijn er misverstanden, dan kun je dat noteren en dan wordt het hersteld. Ja? Waar we mee beginnen? Waar ik mee ga beginnen zijn de meterstanden, die heb ik voor je genoteerd. Hier kun je je mee aanmelden, bij welke leverancier dan ook, Ascent, NUON. Dit zijn correcte gegevens, die heb ik net opgenomen, die kun je nog even controleren. Ja. Ja. Ik heb hier een aantal bepaalde belangrijke telefoonnummers om te weten. Hier staan de zaken in. Bij wie je kan aanmelden, nou, dat is je eigen voorkeur. Die staat bijvoorbeeld bij NUON en Ascent, de NNN van de grootste. Maar als je liever kiest voor een optio, ben je dan natuurlijk vrij. Nou, telefoon is van gemeente, je dient je even aan te melden of registreren bij de gemeente als dat je hier nu woont in de Munnenstraat. Dus, heb je al gedaan? Is al geregeld? Helemaal super. Nou, dat is voor jou. Het huurcontract had je inmiddels ontvangen van mij. En hebben we nog een huurdersvereniging. Daar ben je nu automatisch een half jaar gratis lid van, ter kennismaking. Het gaat over een half jaar, gaat automatisch €1,50 wordt daar voor in rekening gebracht. Dan ben je daar lid van, blijf daar lid van. Dan zeg je van nou, daar heb ik geen belang bij, die je dat zelf even af te melden. Door nu in dit telefoon moet bellen. En dan kun je kenbaar maken van nou, ik ben daar, dat hoeft voor mij niet, dus dan gaat het ook niet gebeuren. En dan halen we van €1,50 automatisch. Van je rekening af samen met de huur. Zeg je van nou, ik vind het wel heel erg plezierig, want is er een ondernemingsraad en zeg je van, is er een geschil? Nou, die kun je inschakelen. Zou ik het zo laten? Dan heb je helemaal geen hinder van. Het is altijd makkelijk. Het is altijd makkelijk, klopt. Ja, dat is die. Nou, informatie van betrekking van de woning, van uw huurwoning. Er staan zaken op. Nou, die gaan we dus nu ook door. Ik laat nu zien hoe ik het graag hebben wil. Nou, dit zijn de zaken van, dit zijn echt die punten. Zo moet je het ook weer achterlaten als je de woning gaat verlaten. Ja? Dat is allemaal dan alleen een naslag. Hier heb ik natuurlijk nog een aantal folders. Nou, dan kun je even rustig doorkijken. Dit vind ik wel een heel belangrijke. De SAF-formulier, dat zelf aan de slag. Nou, van veranderingen. Dan noemen we het SAF, zelf aangebrachte veranderingen. Dus als je bijvoorbeeld zegt, ik wil een stukje aanbouwen aan de woning, een houten schuur of iets dergelijks, die je altijd aan te vragen bij ons. Dat gaan wij toetsen. En dan staat precies in hoe en wat, wat je daarvoor moet doen. Is dat duidelijk? Is dat zo? Ja? Als ik te snel ga, moet ik zeggen hoor. Dit is voor mij ook nieuw, dus het is van alle partijen is het even wennen. Nou, kijk, onderhoud, reparatie en schade, dat spreekt voor zich. Zijn er dingen, je gaat bezig en er gebeurt iets of er is iets defect, kun je vertellen. Nou, dat nummer en dan komen we langs maken naar afspraak. Ja? Nou, dan zijn we er uiteindelijk alweer doorheen. Ja, ja, en de algemene huurvoorwaarden, daar moet je ook helemaal rustig doorlezen. Misschien heb je dat al een keer gedaan, Niels. Dat is een enorme leverantie. Dat ik. Nou, toch even overhandig dat je dit samen met wat we al besproken hebben. En dan lijkt het maar even simpel dat we nu even door de woning gaan. Ja, dat is goed. En dan loopt de checklist even na. En dan, als het oké is, dan wens ik je heel veel geluk. Ja? Doe het zo.